vergeten hoe wij beginnen. En de broers die liggen te kriebelen wie het meidje niet stond. Ja, sorry, ik kan er niks aan doen. Ik ben niks van de kale mannen. Dat doe ik straks pas. Ik ben heel van de voor u. Ze zijn hoog geëindigd afgelopen jaar. Gelukkig, derde plek op een LVK. Ze komen op met eigen muziek. Gans en Venray. Hier is terug Bjorn en Mieke. Geef ze maar een applaus. Maar er zijn een rijputen met zo'n 150 man. Ja. Dus... Je moet even toezingen. Ik heb ze beloofd dat ze ergens over een uur naar binnen kunnen. Kijk, ik ben Hey, de vraag is, gewoon nog een bekend liedje of een onbekend liedje? Toegaven. Nou al. Dit kan natuurlijk de primeur werden. Wie heeft het elke kamer gekeken? Oh, we zingen maar. Wie kan er heel goed zingen? Oh, dat is het. Jullie hoeven alleen maar... Oh. Dan zingen we... Dit gebeurt nooit. Nog niet ooit. Oh, dat is
kijk goed komen. We gaan het deze nooit meer vergeten. Ja, pak elkaar stevig vast, want de intro duurt veel te lang. Ja. Zoals we in de mond kunnen klappen. Ja, zullen we het gedaan? Want vandaag niet gemaakt. En dan zie je het achter. Al die zullen dat kan je altijd doen. Alles is zo vriedig. Maar niet mooi is dat verder. Dat is dat wel. Naast het is doen. Jullie kennis. Al is het niet verhalen. Het is niet. Vast nooit. Laat ze onderleggen. Dit komt er nooit. Nog meer dan ooit. Dit komt er nooit. Nooit meer vergeten. Verloren in de wind. Maar we raken het niet weer. Dit komt er nooit. Dit komt er nooit meer vergeten. Nooit meer vergeten. Snel voor het zitten is het al opgenomen. De vraag is, gaan we soepelen of gaan we gaas geven? Gaas? We gaan gaas geven. Nee, dat is gaas. Ja, dan blijven we in de volgorde. Dan gaan we nog bereik de... Kennen. Lotto! We beginnen wel heel rustig, maar... De liefde op de markt. Zo mooi geschreven kaart. Zeg iedereen uit je borst. Het is toch schon inmiddels. Je weet in de kant. Jij weet wie jij verstaat. Wie jij iedereen niet kan geloven en wat niet. Je weet hoe de weg doorheen. Je denkt niet dat het slecht is hier.
Dreigen gewoon. Wat een dreigen. Dreigen met de ogen open. Dat zeg ik ook. Bloedvol. Kiepen, opleggen, opleggen. Sniedelogen. Vogeltruimen. Onder het waken van de zon. De Nederlandse versie dit jaar. Straks weer de wereld en morgen zal ons voor mijn moed. Als het niet, dan stil ik storm. En ik vast geloven en noemen op de loop. Dan kunnen we rijden. Dames en heren, ik moet zeggen vandaag de eerste keer dat Freddie Mercury valt op vrouwen en niet op kale mannen. All we hear is Radio Gaga. Radio Boom, Radio Gaga. All we hear Wat jij wil huren, hè? We kennen allemaal de legendarische Freddie Mercury natuurlijk, hè? Hier is hij terug. Ik ben eigenlijk één keer met die hele tent hier. Ik ben het Zwolle. Kijk, je hoge noot kan er niet uit. Dit is... Ik heb je al gezongen. Oké, wacht, kom maar. Waar is die kilo mee? Die weg niet. Dat is wel goed. Freddy, Eddie. Annie. Wil je nog een doen? Jeff Gaas. Yes, Gaas. Dan zit je... Ik wil me alleen vertellen dat die goudstuur van wordt hier. Zomaar 3. Nee, jongens. Alsjeblieft. Moeten we nou ook weer alle teksten weer aanpassen? 1000 onder 1000 zien zeker? Oh nee, echt? Echt? Nee, we kunnen gewoon 1000 zingen. Ja?
ontgonnen nog. 1000 klanken, 1000 kleuren. Maar wie wil nog? 1000? Maak er wat sterren van. Sterren! Als ik terug in jou aan de hand, stond tot mij opnieuw. Nu als de log is, wat is dat nou? Hier op de weg, achter was gereden en de wereld was mooi. Hier overleefd, hier overzien, of ik hier weer nooit stoor. En als ik moest ontsloppen, zo geen morgen is het. Ik wil dat zien, als ik de straks niet meer vind, ik dan aan deze zin. Oké, we gaan zingen. Als ik de straks niet meer vind, ik dan aan deze zin. Het gaat niet om mij. Jongens, het gaat vooral niet om mij. Het gaat over Bjorn en met name Mieke. Maar ja, dat is, ja, maar die World 3 is geleden geleerd. En als hetero teruggekomen. ja, het is allemaal LHBTQ+, en Alles kan. alles kan, alles mag. Hey, nee, u. Hey. Ik zei zus al aan. Je komt helemaal van Venrooy naar hieronder. Richting het zuur. Het is niet een absolute zuur, het is wel het zwaarste stukje. Het zwaarste stukje. Het is wel ook de wereldstad, hè nu. De Lender is een wereldstad. Zoeken wij een verhaal te doen. Zullen we nog één doen? Als het wil wel. En dan wil ik wel nog even een selfie, want dat is... Met Mieke. Maar altijd aan de Nee, dat is allebei. Dat is allebei. Maar jongens, even iets enthousiast. En iets enthousiast erop. Oh, gezellig. Doe het nog eens of het leuk is. 3, 2, 1. Hey! Dankjewel. Bjorn en Mieke nog één. Nog één. We komen nog. Nog even. Sterk
wat ik ben. Ja. Ja. Wat wil ik toch? Sometimes wish I'd never be born alone. Carry on, carry on. It doesn't really matter. Love of my life, it hurt me. You've broken my heart, and now You leave me the love of my life, can't you see? bring it back, don't take it away from me. Het gaat hier om Bjorn en Mieke, en wie is er mee? Bjorn en Mary. Geef hem die snol vanaf. Bjorn en Mary, hè? Hoppa, nog ene en de allerlaatste. Bjorn en Mieke, ik vind het mooi. Met zo'n achtergrondkoor van Freddy Mercury. Jawel. Ja, dat wordt. Hey, Eddie, we zullen ons nooit meer vergeten. Jullie weten nog steeds, hè? Dit komen nooit. Oh, nog niet al nooit. Oh, hadden, dit komen nooit. Nog niet al nooit. En dit hadden we vast nog één keer nummer 1. Nog, dat nummer 2, sorry. We worden echt niet. We worden nooit meer vergeten. Heb je niet gehuurd, hè? Wil je niet zingen? Dames en heren, Kim Vassen! Ja, ja. Oh, ik heb ze hier. Kijk, hierop. Er is iemand wat gedaan. Al die mensen aan van die al die voet.
meer dat alle te lang vuur, dan zit er veel te lang, veel te lang in Limburg. Ik kan inpakken. Ja. Dames en heren, het RAAF sjpant De Kroon, geef ze een applaus.